Het winnen van mergel was niet altijd zonder gevaar. Ook nu is het oppassen in de groeves, die daarom niet vrij toegankelijk zijn. Er kan namelijk van alles uit het plafond vallen, zoals in het verleden ook is gebeurd. Het is een soort van kijkgat, maar ik zie geen blauwe lucht. Nee, dat gaat niet lukken inderdaad. Wat is het? Dat is noemen ze een aardpijp. Een heel leuk geologisch fenomeen. Dat tijdens het ontstaan van die mergel door zure regendruppeltjes zorgde hij eigenlijk voor een gaatje, maakte hij een heel klein gaatje bovenin de mergel. Ja. En dat ging door de eeuwen en eeuwen, miljoenen jaren heen, werd dat steeds groter en dieper. Ja. En later, toen de rivieren er een luslaag in Zuid-Limburg overheen legden, liepen die pijpen eigenlijk vol met grond. Ja. En die zitten hier overal in die mergel. Ja, en dit zijn soort de uitwerpselen daarvan. Ja, maar dat heeft alles te maken met de winning van mergel. Want die pijpen zitten opgesloten in de mergel natuurlijk. Ja. Alleen door het graven van gangen werden die aardpijpen aangesneden, zou je kunnen zeggen. En op een gegeven moment door verzadiging met water en zwaartekracht liepen die letterlijk uit. Ja. En dat gebeurt de ene op de andere seconde. Dat kun je zien aan de directe omgeving. Ja, zo'n aardpijp. Alle muren zitten helemaal vol met modder. Ja. Ja. Weer buiten. Maar ik kan me voorstellen dat het ook wel iets vraagt van het beheer van jullie, hè? Jazeker, er komt een hele hoop bij kijken bij het beheer van al die groeves. Ja. Maar een collega kan het daar veel beter vertellen bij een andere groeve. Oké. En een hele oude groeve, ook nog eens. Goeiedag Gijs. Goedemiddag. Ik kom van de Barakkenhoeve af en deze schijnt veel ouder te zijn, hè? Welke groeve is dit? Deze is veel ouder, dit is een kasteelgroeve. Die is van rond 1600. En hoe zie je dat binnen? Hoge gangen. Ja. Hoge gangen, ook onregelmatige patronen. We zagen in de Brakkenberg, hebben jullie gezien, die hele strakke gangen. Dit is meer organisch gevormd. Ja. Het is inderdaad een stuk hoger hier. Jullie zijn de beheerder, omdat jullie ook de grond boven de groeve hebben. Ja, boven en rondom de groeve, dat is ook de ingang inderdaad. En bovengronds, dat ziet iedereen, dat is mooi zichtbaar. Maar ondergronds krijg je dan gratis bij, zullen we zeggen. Ja. Wat houdt het beheren in? Dat kan van alles zijn. Zorgen dat het veilig is. Er zijn natuurlijk periodieke keuringen om te kijken dat er geen los gesteente zit. De ingang beheren, zorgen dat de poorten gesloten zijn, dat bordjes hangen. Ja, want ik kan me voorstellen dat er toch wel mensen zijn die graag even hier een kijkje nemen. Ja, zeker, zeker. En ook gewoon echt geïnteresseerde mensen die denken, wat is dat allemaal? Wat is er te zien? Wat zit er achter die poort? Zo kunnen we echt er goed in. Ja. Je begint die kabel zien toen we binnen zijn gekomen? Ja, ik zie hem nog steeds daar. Ja, ja, die komt hieruit. En hier, dat is? Dat is eigenlijk naar de ingang naar de NATO-groeve. Die zit aan de andere kant en er was een beveiligde groeve van de NATO. Volledig afgesloten, maar ook een vluchtweg nodig. En de vluchtweg komt hier uit in de kasteelgroeve. Nu zit er een zware deur in met een proppenton, dus er komt niemand meer doorheen. En waarom zat de NATO hier? Nou, in dat deel van de groeve hadden de Duitsers al betonvloer gemaakt en ruimte gemaakt. Ze hadden daar plannen om motoren te bouwen. Ja, Tweede Wereldoorlog. Precies inderdaad. Dus het was al eigenlijk een geschikte plek die veilig werd geacht tegen dreiging uit de lucht. Ja. Dus hebben ze daar een hoofdkwartier gebouwd. Ja. En dat is in de Koude Oorlog was dat natuurlijk vol in bedrijf. Met honderden soldaten die daar dag en nacht in de berg zaten. Ja, tot in de jaren 80 duurde al die weer. Daarna, toen de Koude Oorlog voorbij was, is dat weer weggegaan. En bij de groeve weer overgenomen. En nu beheren wij het stelsel. De NATO heeft er dus langdurig gezeten. In de loop der eeuwen hebben heel veel mensen de gangenstelsels voor een korte tijd bezocht. Straks meer daarover.